Wat was de allereerste keer dat je Daisy zag? In een café, tijdens een optreden. Ik weet het niet. Daar was er gewoon veel meer, daar was een veel grotere aantrekkingskracht ineens dan gewoon een vriendin of gewoon iemand die ik gewoon heel aardig vond. En daarvoor nooit het idee gehad van ik val op vrouwen? Ja, wel eens het idee, maar nooit dat je denkt van dat is sterk genoeg. Toen leerde ik deze kennen en toen raakten we aan de praat, aan de bar. En toen, ik wist wel dat deze dus wel van de vrouwen was inderdaad. En toen, ik ging dat zelf wel opzoeken, ja. Dat merkte ik wel. Toen dacht ik van ja, dit kan het wel eens zijn. Heeft 2 weken geduurd, ja. En toen gingen we met elkaar. Ze had er zelf ook moeite mee natuurlijk, ja. Op een gegeven moment toen belde ze me en was een beetje aan het huilen aan de telefoon. Dus ze zegt, ja, ik wil je wat vertellen. Ik zeg, ik ben verliefd op Daisy. Ja, en hoe weet je dat nou en dit en dat? Ik zeg, je denkt toch niet dat ik gek ben? Ik zeg, dat zie je toch, dat weet ik toch als zus. Je moet er eerst even aan wennen. Je moet er natuurlijk, ja, in het begin was het moeilijk. Maar het gaat nou heel erg goed, gelukkig. Ja, tuurlijk. Maar ja, ik zeg ook in het begin, was het al heftig. Zij toch wel even te kijken. Nou, kijk nog maar een keertje goed. Ja, met gierende banden. In het begin had je ook zoiets van, nou ja, oké, ze gaat met een vrouw. Als ze dan maar niet gaan trouwen later, want jee, mina, raar en noem maar op, weet je wel. Maar ja, nou gaan ze natuurlijk al zo lang met elkaar. Dus ja, toen was het eigenlijk niet erg. Ja, dat hoort er allemaal bij tegenwoordig. Jullie trouwden op 30 augustus 2013. Ja, klopt. 5 jaar geleden. Uh-huh. Was het ook zulk mooi weer? Ja, zeker. Het was bloedheet. Het was een feest. Ja, hier gingen we naar binnen. Hier stond ik met mijn pa. Je vader heeft je weggegeven. Ja. Wees zuinig op mijn meisje. Ja? Van André Hazes, zongen ze, ja. Toen stonden we daar natuurlijk samen, Pies. En nou ja, toen zei ze dus, pap, hou je eigen goed, hè? Hou je eigen goed. Maar ja... Toen ging die muziek natuurlijk spelen. Ik denk, nou, wat is dit nou, joh? Ja. Ben jij dan mijn vader? Ja. Niet van de show. En dan moesten we heel langzaam lopen, anders waren we veel te snel daar. Oh ja? Ja, het is te gek. Ah. Mooi, hè? Wat ging het toch snel? Ja, gek. Ik hoor nog wat ze zeggen. En hierboven zaten ook allemaal mensen. Het was een volle bak. Mensen stonden echt op de tafel of op de stoelen te springen. Zullen wij eens even gaan kijken naar jullie mooie dag? Kijk naar mij. Laat je ogen zeggen wat ik zei. Laat je lippen voelen hier op mij. Mooiste dag van je leven? Ja. Oprecht, ja. Ja, dat was een superfeest. Echt. Heel bijzonder. Het was voor ons ook heel bijzonder dat zoiets gebeurde. Begrijp je? Wij waren ouderwets, dus dat was een bruiloft was heel anders. Maar dit was echt was heel goed uitgepakt. Ik heb nog iemand die iets tegen jou wil zeggen. Echt waar? Ja. Wie dan? Luister maar goed. Oh my goodness. Ik ben een vrouw van weinig woorden. En misschien zeg ik het soms wel te weinig. Maar ik ben super trots op jou. Hoe jij alles aanpakt met jouw doorzettingsvermogen. Best gek wat wij allemaal bereikt hebben in de afgelopen 12 jaar dat we samen zijn. Het is niet altijd gemakkelijk geweest. Maar zoals jij altijd zegt, opgeven is geen optie. Ik zal altijd naast je staan en ik zal je de steun geven die je nodig hebt. Ik ben trots jouw vrouw te mogen zijn. En ik hoop dat onze liefde ooit bekroond mag worden met een kleine baby. Ik hou van jou. Kus. Waarom ontroert je zo? Omdat, nou, wat deze al zei, ze is een vrouw van weinig woorden. Dus dan komt dat wel even binnen als ze een keer wel wat zegt. Ja, stom hè? Helemaal niet stom. Je laat me huilen alleen maar en je laat me lachen. Ik moet echt 3 weken bijkomen. Ik ben heel benieuwd wat je het nu gaat doen. Wat is er nu weer? Ja, zij is hier natuurlijk. Nee, die grote liefde. Slaat er nergens op. Wat lief. Zet je make-up hier? Zet je make-up hier? Oh,
Wat is de toevoeging van deze in je leven? Ja, alles. Ik zou niet weten hoe ik zonder deze moet leven. Dat is echt, ze eet ze niet meer, hij wordt er niet meer gekookt.